Hallo allemaal en welkom bij Jaspers Moestuinmagie. Vandaag gaan we eens kijken naar de vijgen en vooral ook hoe en wanneer die te oogsten. Dus laten we beginnen met kijken of er eens wat aanhangt wat klaar is. Nou, we hebben hier stiekem al wel eventjes gekeken. Ja, nou, gaat er eentje, dat maakt niet uit. We hebben er gelukkig nog een boel aanhangen. Ja, zoals je hier zo al een beetje kan zien, er zijn verschillende formaten. Er zijn mooie grote dikke en er zijn wat kleinere. En er zijn er een heleboel die er allemaal nog in formaat mogen gaan toenemen. En we hebben er hier ook eentje tussen hangen die al rijp is. En nou zie je misschien al wel dat hij er een heel stuk anders uitziet. Het valt namelijk nogal op dat hij donkerdere kleur heeft, dat hij wat breder is, wat dikker. Als je erin knijpt, dan zie je dat hij wat zachter is dan bijvoorbeeld deze groene hier. Die is echt hard, daar kan je bijna niet in knijpen. Deze kan je wel een beetje in knijpen, dus die is al richting rijpen aan het gaan. Maar nog niet zacht genoeg. En deze is echt lekker zacht. Maar hier aan de onderkant zie je ook het gaatje. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Maar in dat gaatje kan je al een beetje de hele kleine vruchtbeginseltjes zien. Of ja, vruchtbeginseltjes, gewoon de vruchtjes. Want eigenlijk is de vijg een binnenste buiten gekeerde bloem. En aan de binnenkant van die binnenste buiten gekeerde bloem zitten dan de vruchtjes. Dus ik ga deze er nou afhalen. Ik breek hem voorzichtig naar boven. En zoals we... Oh, er komt wel nog wat sap uit. Dus hij had nog iets langer gemogen. Maar dat zien we ook. Hij is nog niet super zacht. Nou zou ik hem in de koelkast nog na kunnen laten rijpen. Of zelfs op het aanrecht. Dan wordt hij wel nog wat zachter. Wordt hij ook wat lekkerder. Maar ja, al het fruit wat je te lang laat liggen wordt wat zachter. Dus het is niet echt narijpen. Maar het wordt wel iets beter van smaak. Maar het is niet hetzelfde als wanneer je hem aan de boom nog langer laat hangen. Alleen dit is op mijn huurmoestuintje. Dus ik ben hier morgen niet. Dus ik neem deze liever mee voordat morgen een vogel hem meeneemt. Maar ja, die in mijn achtertuin die zou ik nu nog letterlijk laten hangen en dan zou ik hem morgen pas plukken. Maar ja, deze is gewoon ook goed te eten. We zullen hem eens even openmaken. Als ik hem gewoon zo open trek. Kijk, dan zie je al die vruchtdingetjes. En dit is ook wat we hier zo zagen. Deze al goed rijp eruit zagen. Ieder haartje-achtig dingetje wat je ziet met zo'n bolletje. Is eigenlijk gewoon één vruchtje. En daar zou ook eventueel een zaadje in kunnen zitten als ze bevrucht zijn. Goed, dat is een heel ingewikkeld verhaal. Er zijn vijgenwespen die voor bevruchting kunnen zorgen. Maar hier in Nederland hebben we rassen, normaal gesproken hebben die geen bevruchting nodig. Want die vijgenwesp die komt hier officieel niet voor. Maar sinds ongeveer 2 jaar is er wel onderzoek bekend vanuit Duitsland dat hier zo geconstateerd is. En er zijn heel veel vijgen die tegenwoordig wel gewoon beginnen te produceren. Terwijl ze jarenlang niet geproduceerd hebben. En die vijgenwesp nodig hebben om te kunnen produceren. Omdat die bestuiving nodig hebben. Anders dan dit ras wat geen bestuiving nodig heeft. Waardoor al die vijgen zonder bestuiving rijpen. En dus ook niet per se zaden bevatten. En dan weet ik niet. Nee, ik zie hier op het moment ook niet echt zaden in zitten. Als er echt heel veel zaden in zitten, zie je dat heel duidelijk. Maar ja, ja dat is ook echt zo lekker. Maar ja, hoe zie je dat dan dus precies? Het is dus vooral die cirkeltjes, die haartjes die je dan door dat gat heen ziet. Want als het gat een klein beetje open is, dan zijn ze goed rijp. En je kan het dus ook vaak voelen. Want wat we net al deden, zo'n groene. Als je die erin knijpt, dat geeft gewoon bijna niet mee. En als ik dan zo eentje als deze ga pakken, hiervan zie ik dat die al verder rijp is. Die geeft al iets mee, maar dat komt niet in de buurt van als ik deze erbij pak en dan daar nog een keer zo in knijp. Je ziet ook gewoon, dat is zacht aan de binnenkant. Natuurlijk kan je daarin knijpen. En die is gewoon nog niet zacht, dus die is ook nog niet lekker. Dus daarom willen we die ook nog niet. Ik zal er hierachter nog eens eentje bij pakken, want die is ook rijp. Lopen we daar eens even naartoe. Nou, we zijn eventjes naar de andere kant van de vijgenboom gelopen. Het is hier wat zonniger, maar ja, die vijgenboom gaat hartstikke goed op zon, dus ik ga er niet over klagen. Dat is juist hartstikke mooi. Maar ja, het is wel wat jammer dat we het iets minder goed zien, maar nemen we even voor lief. We hebben hier dus de andere rijpe vijg die er al aan hangt. En we zien, als we deze bijvoorbeeld zo vergelijken, hij is mooi dik, je kan er goed in knijpen. Hij blijft ook een beetje, ja, het duurt even voordat hij een beetje terugkomt of zo. Dat hij weer, ja, ik weet niet hoe je dat uit moet leggen. Jullie zien het als het goed is op de camera wat ik bedoel. Hij komt een beetje terug. En deze, ja, daar kan je gewoon niet eens in knijpen. Die is gewoon nog te hard. Hangt er heel dichtbij, maar die wil niet en die ook niet. En deze natuurlijk helemaal niet, die is nog veel te klein. Dat zie je zo. Maar ja, je ziet dus duidelijk, er is een verschil. Ze zijn sowieso nooit allemaal tegelijk rijp. Dus je kan zien wanneer de eerste er anders uit beginnen te zien dan
kan je al wel een beetje gaan kijken, goh, is dat gaatje open? Of goh, kan ik gaan knijpen? Goh, verandert de kleur? Want je hebt ook groene soorten die blijven groen. Dus het is niet per se zo dat als die deze kleur heeft, dat die dan rijp is. Dat is natuurlijk heel belangrijk. De kleur zegt niks. Het is wel zo dat de kleur anders wordt over het algemeen gesproken vergeleken met wanneer die nog niet rijp is. Maar eentje die groen blijft wanneer die rijpt, die zal misschien een iets lichter groen of juist iets donkergroen zijn. En dan moet je echt heel goed kijken en niet iedereen ziet het zelfs even goed. Omdat niet iedereen evenveel kleuren kan zien, want dat verschilt ook nog per mens afhankelijk van je genen. Blijkbaar, kwam ik laatst achter. Maar ja, daarom moet je dus niet blind staren op deze kleur, maar wel op het feit dat de kleur iets anders is. En vooral dat ze gewoon een ander formaat hebben, net wat groter, wat opgezwollener. En dat knijpen vind ik heel fijn. En dat gaatje vooral, dat je die vrucht van binnen ziet. Dat zijn voor mij echt de dingen. En dan is nog het belangrijke, ze kunnen geoogst worden zodra ze op deze manier zijn. Zodra ze dat gat hebben en het zacht zijn. Maar je kan ze nog echt heel zacht laten worden, dat ze nog veel verder hangen. In feite kan je de vijg gewoon aan de plant laten drogen. Meestal is het wel zo dat de vogel er eerder dan dat ermee vandoor gaat. Maar ook bij zo'n plant als dit, deze hangt aardig vol. En als al die bladeren er een beetje voor laat hangen en het zit helemaal verstopt en verborgen. Ja, ik had het een beetje, zodat jullie duidelijk kunnen zien. Maar als het helemaal op deze manier zo verstopt zit, dan is dat voor zo'n vogel ook niet zomaar gevonden. Dus dan zijn er altijd wel een paar die blijven hangen. Je hebt mensen die alle vijgen goed beschermen, met zakjes of dat soort dingen. Kan. Heb ik zelf nooit echt nodig gevonden. Af en toe wordt er wel door een vogel van gegeten. Maar meestal betekent dat juist dat er heel veel gezonde voedingsstoffen in zitten. Dus ja, misschien ook een stukje uitsnijden, maar meestal eet ik die vijgen ook gewoon alsnog op. Zolang de vogel er maar niet mee vandoor gaat. En wat hier nog bijvoorbeeld een heel mooi iets is om te laten zien, als we hier wat dichterbij gaan en deze bekijken. We zien aan deze dat de kleur, ja, die is een beetje lichter aan het worden. Vergeleken met deze donkere groene. En ja, die andere groene, die we net al hebben gezien ook. En als ik er nu in ga knijpen, dan zie je dat hij al een beetje zacht is. Die al een beetje meegeeft. Maar hij is nog steeds hard. Hij is niet zo hard als dit, maar hij is nog steeds hard. Dus als je twijfelt, zoals deze is een beetje een twijfelgeval, laat het nog even hangen. Nu puur voor de video gaan we hem eraf halen en even opensnijden. Maar juist om te laten zien dat het kan net, maar het is eigenlijk, ja, ik zal het laten zien. Ja, het zal net kunnen, maar je ziet al gelijk, er komt sap uit. En dat is eigenlijk al een teken dat het te vroeg was. Normaal komt er geen sap meer uit als die goed rijp is. Dus daar kan je ook bevestiging zien van, oh, was ik te vroeg? Of, oh, hij is op tijd, er komt geen sap meer uit. Nou ja, deze, als ik er nu in begin te knijpen, zal er misschien zelfs wat extra sap uit komen. Dan moet je ook een beetje schudden, moet je moeilijk doen. Maar in ieder geval, jullie zien duidelijk dat er sap uitkomt. Dus ik zal eventjes een mesje erbij pakken. En dan gaan we die even opensnijden. En ik verwacht dus dat hij wel enigszins rijperig is. Maar ja. Nou, kijk, zoals je kan zien, hij is wel al een mooie kleur. Je zou hem nu gewoon kunnen eten. Maar hij had makkelijk nog 3, 4, misschien wel 5 dagen mogen blijven hangen. Dan was dit nog veel zachter geworden. Veel, ja, als je dat ook vergelijkt met de vorige, die kon ik echt uit elkaar trekken. Ja, dit is hard. Zie je, dat is toch... Ja, wat ik al zei, het is ja. Oh. Ja, heel eerlijk, als ik zie hoeveel er hangen en dit dingetje, die wil ik niet eens oprapen. Laat maar liggen op de grond, bacteriën en zo. Sorry. Die slakjes hebben geluk. Die mogen ook eens een keertje eten. Ze dan maar van de rest afblijven. Maar goed, ja, dus dat is eigenlijk, het is eigenlijk helemaal niet zo moeilijk, dat vijgenoogsten. Je moet gewoon een beetje kijken wanneer verkleuren ze. Het ding is, als je boom nog jong is, de eerste 3, 4, 5 jaar zelfs, heeft hij gewoon even nodig met echt groeien, op gang komen. Ervoor zorgen dat hij ja, genoeg energie kan omzetten. Dat hij genoeg bladeren heeft, genoeg wortels en alles. Want je ziet, er hangt best wel veel wat aan. Dus als je kan zien, als je eenmaal een vijg op gang hebt, die hangt zo vol. En dat kost ook flink wat energie. Daarvoor moet hij wel heel wat wortels hebben. Daarvoor moet hij wel heel wat bladeren hebben. Dus je kan niet van een heel klein struikje verwachten dat hij al helemaal vol komt te hangen. Je moet gewoon die plant even tijd geven om genoeg wortels en bladeren en takken en ja, alles te maken. Om er gewoon voor te zorgen dat hij de tijd en de ruimte en de kans heeft onvoldoende vruchten te maken. Dus het is over het algemeen een kwestie van geduld. Waarom doet mijn plant het niet? Waarschijnlijk staat hij of te donker, of is hij te jong. Of een combinatie van dat hij een beetje in die schaduw staat. En als hij wat ouder is, dat hij dan meer zonlicht krijgt. Dus dat hij het dan beter gaat doen. En anders, ja,
ja, meestal is het gewoon geduld hebben. En kijken naar dat ze veranderen. En niet te vroeg oogsten. Want ja, dit is te eten, maar het is op zich nog niet super verkeerd. Maar ze kunnen nog veel beter zijn.